Kinologenclub Venray hield zondag een open dag. Voor de honden, hun baasjes en alle nieuwsgierigen was er van alles te doen bij hun clubhuis in Oerlo. Nou, we hebben vandaag de open dag van KC Venray. En ja, er zijn diverse spelletjes, er is een inloopkeuring, we hebben een standhouder hier en een trimsalon en al onze cursussen vinden vandaag plaats. En welke cursussen worden zowel gegeven? We hebben de socialisatiecursus, dus voor de puppies, voor de allerjongste hondjes. We hebben basisopleiding en gehoorzame hond, dat is zeg maar voor de honden vanaf 4 maanden. We hebben de elementaire gehoorzaamheid en dat is voor de hondjes die geslaagd zijn voor de basisopleiding. En we hebben agility en recreanten en dat zijn de sport- en spelcursussen. Waarom is het zo belangrijk om met de hond te trainen? Nou, we willen natuurlijk allemaal een hond die sociaal is in de omgeving. En hier bij onze cursussen geven we de mensen de handvaten om hun hond die op de juiste manier te begeleiden en op te voeden. En vanaf welke leeftijd kan dit? De puppycursus start bij ons gewoon vanaf 8 weken. Honden zijn vanaf 8 weken welkom op het terrein. En ja, eigenlijk tot zolang als dat de hond het leuk vindt. Onze instructeurs zijn eigenlijk allemaal vrijwillig. Ook ons bestuur is vrijwillig. En ja, daarom kunnen wij ook een wat goedkopere cursusaanbod geven. En hoe word je nou trainer? Ja, wij bieden een instructeursopleiding. Dus mocht je interesse hebben en mocht je het leuk vinden om wat leuks met honden te gaan doen. We zijn altijd op zoek naar instructeurs. En dan kun je bij ons intern in de opleiding om instructeur te worden. En komen al deze mensen uit Venray? Nee, deze mensen komen van Heine en verder naar ons toe. Zelfs vanuit Nijmegen komen er mensen hier cursus lopen. Ja. En hoeveel mensen delen er nu aan mee? Op dit moment hebben we tussen de 80 en de 100 combinaties, zo noemen wij dat, op het veld lopen. Dat zijn baasjes met hun hond.